Telesur heeft haar jubilarissen en gepensioneerden van 2020 vanwege de COVID-pandemie anders dan voorgaande jaren gehuldigd. Dinsdagavond zijn 114 jubilarissen en 37 gepensioneerden gehuldigd tijdens een drive-thru event op het parkeerterrein van Assyria High Rise. Telesur-directeur Mike Antonius zegt dat het idee van de drive-thru huldiging komt van een soortgelijke activiteit van de Rotary. Hoewel de COVID-cijfers in de afgelopen tijden afnamen, vond de directeur het belangrijk dat de protocollen in acht werden genomen. Gelukkig ook, want vanaf afgelopen maandag was er weer een stijging te merken in de cijfers, zegt hij. Volgens Antonius hadden de jubilarissen en gepensioneerden begrip voor de wijze waarop ze zijn gehuldigd. Doordat het aantal COVID-geïnfecteerden zo was afgenomen, waren enkele mensen de mening toegedaan, waarom gaan we het nog zo doen? Kunnen we niet gewoon bij elkaar komen? Wij hebben toen als directie besloten, nee, we houden ons gewoon aan het protocol. En gelukkig maar dat we dat ook gedaan hebben. En uiteindelijk zitten we dus hier vandaag, waarbij wij wel de activiteit met een uur vervroegd hebben. En de opkomst was goed? De opkomst was optimaal. En ik denk dat de jubilarissen ook alle begrip getoond hebben voor het feit dat we het op deze manier gedaan hebben. Anders dan elkaar zien en brassa geven, weet je niet. Dat is toch wel anders, het blijft anders. Maar het begrip is er om het onder het COVID-protocol op deze manier te doen. Het huldigen van jubilarissen en gepensioneerden is een traditie waaraan het bedrijf stevig vasthoudt, zegt Antonius. Daarom is er op geen enkel moment het idee geweest om de huldiging geen voortgang te laten plaatsvinden. Mensen leveren al jaren hun bijdrage aan de telecommunicatieontwikkeling in Suriname en tegenwoordig gaat het verder. Het gaat richting securing our digital future. Dus in dat kader kan je de mensen niet ontnemen om ze te huldigen wanneer ze jarenlang hun bijdrage geleverd hebben aan deze ontwikkeling. Okay. En op social media is toch wel gezet van Telesur gaat gewoon door met feestvieren. Misschien kunt u de samenleving uitleggen wat er precies is gebeurd hier. Kijk, ik denk dat wij dit weer eens een voorbeeld is dat we uit moeten gaan van de officiële bronnen. We moeten niet uitgaan van degene die alleen maar sensatie verspreiden, want het is gewoon een vorm van bamio dat zich op Facebook aan het plaatsvinden is. Altijd de officiële bronnen raadplegen. Mike Antonius, directeur van Telesur. Hij benadrukt dat alle COVID-19 maatregelen tijdens de huldiging van de jubilarissen en gepensioneerden in acht zijn genomen.